Goedenavond, het is zaterdag 6 juni en hier is het nieuws van Zeeland van vandaag. Boosheid in Zeeland. Nu in publicaties van onderzoeksjournalisten van de Volkskrant staat dat staatssecretaris Barbara Visser van het ministerie van Defensie al veel eerder bezig was met het zoeken naar een andere locatie voor de marinierskazerne dan ze tot nu toe heeft toegegeven. In de stukken van de Volkskrant staat dat Barbara Visser al in 2018 een speciale gezant heeft aangesteld die met de gemeente Doorn ging praten of de marinierskazerne daar toch niet kon blijven. En ook waren er gesprekken met Rotterdam. Gedeputeerde Dick van der Velde, die al die tijd met Barbara Visser aan tafel zat om te onderhandelen over de marinierskazerne die naar Vlissingen zou komen, reageert gelaten. Ik heb begrepen dat de Tweede Kamer ook de staatssecretaris om opheldering heeft gevraagd. Het is tot nu toe een eenzijdig verhaal, dus ik ben benieuwd wat of haar uitleg van dit verhaal is. Voor Zeeland maakt het niet zoveel uit. Wij waren op 11 februari heel boos. Bozer dan boos kan niet. En ik denk dat wij nu in deze fase moeten vooruitkijken naar de wijze waarop we gecompenseerd gaan worden. En de ruimhartigheid die ons beloofd is langs verschillende kanten, daar gaan wij het kabinet aan houden. Buiten de camera reageren andere politieke partijen in Zeeland wat sterker. We zijn dus nog meer belazerd in Zeeland dan we eigenlijk al dachten, klinkt het. Of we zijn verbijsterd. En ook bijvoorbeeld oppositiepartij D66 is toch wel erg verbaasd over de gang van zaken. Nou ja, het is natuurlijk eigenlijk onvoorstelbaar dat er nu weer nieuwe feiten naar voren komen die bijvoorbeeld ook in de Tweede Kamer nog niet duidelijk waren. Dus ja, daar ben ik wel heel verwonderd over. Maar ja, voor het overige gaat het ons natuurlijk vooral om de compensatie voor Zeeland. Met een diepe buiging en een groot applaus op 1,5 meter uit elkaar namen honderden mensen vandaag afscheid van John Bolsius, het gezicht van het Ledel-theater in Oostburg. Bolsius nam, nadat hij in de jaren 90 in Hoofdplaat kwam wonen, het Ledel-theater onder zijn hoede en bracht het tanende theater weer tot leven. John was hier zo'n geliefd persoon in de hele streek West-Zeeuws-Vlaanderen. Hij heeft het theater eigenlijk helemaal opgebouwd tot een volwaardig mooi theater. En als je dan weet dat zijn vrouw, dochter en zijn zonen afscheid moeten nemen van hem met 30 mensen, dat kan natuurlijk niet als theaterdirecteur. Dat is onmogelijk. Zo'n man, zo karakteristiek voor het Ledel-theater. Hij heeft Oostburg terug op de kaart gezet. Hij heeft eigenlijk gewoon vind ik zelf, de gemeente Sluis gewoon heel goed op de kaart gezet. En ik denk, nou, de laatste eer die ik hem kan bewijzen, is dan voor mij even dit. Bolsius is 67 jaar geworden. Bij een ongeluk in de Westerschelde-tunnel is gisteren een 56-jarige vrouw uit Sluiskil overleden. Het ongeluk gebeurde rond 5 uur in de westbuis richting Terneuzen. Uit politieonderzoek blijkt dat de auto van de vrouw nagenoeg tot stilstand kwam op de rechte rijstrook, waarna 2 andere auto's op haar botsten. De bestuurder van een van de andere auto's raakte gewond. Herkent u het? De stadsbijaardier van Middelburg speelde vanmiddag songfestivalhits op het carillon. Daar moesten de mensen in de stad het mee doen in plaats van met tientallen koren. Dit was het weekend van Middelburg vol koren geweest, maar ja, de coronacrisis. Helemaal niets doen, dat wilde de organisatie ook niet. En dat is natuurlijk wel erg kaal. Dus nu zien we elkaar nog even en nou, gebeurt er in ieder geval even iets. Dus. Je kan er niet omheen in Capelle. Hier woont de winnaar van de talentenjacht The Voice Kids, Dax Hovius. Zo'n 1,4 miljoen mensen zagen hem gisteravond winnen. Als je op je 15e verjaardag dan The Voice wint, ja, dat vergeet je natuurlijk nooit meer. En ja, ik ben gewoon super trots wel op wat ik heb neergezet. Aan belangstelling geen gebrek, want sinds zijn zege staat de telefoon niet stil en wordt Dax continu gefeliciteerd. Met de hoofdprijs van €25.000 kan hij gaan werken aan zijn muzikale carrière. Ik wil graag gewoon leven van de muziek eigenlijk. Weet je wel, dat je gewoon je eigen shows kan draaien en dat je daar gewoon je geld mee kan verdienen. Plotseling was ze in maart bang haar baan te verliezen.
Jolanda de Tije uit Kuitaart werkte als chauffeur voor TCR. Dat bedrijf ging failliet, maar inmiddels ziet de toekomst er weer rooskleurig uit. Sitax uit Tiel nam het werk en de chauffeurs van TCR in Zeeuws-Vlaanderen over. Vorige week werd bekend dat Sitax het leerlingenvervoer in Zeeuws-Vlaanderen ook de komende 2 jaar verzorgt. De onzekerheid rond TCR begin dit jaar was zwaar. Dat was echt heel rusteloos en vooral ook voor de kids natuurlijk. Die kregen toch ook dingen te horen van de TCR gaat weg en hoe moet het nou en krijgen wij dan een nieuwe chauffeur. En de ouders die waren ook ongerust natuurlijk, ja, en wij ook voor onze baan natuurlijk. Ze zag het faillissement van TCR absoluut niet aankomen. Wij hadden altijd netjes ons geld op tijd en wij hadden ook helemaal niks gemerkt. Dus ik dacht echt, dit is geen waar, dit klopt niet. Jolanda is heel tevreden over de overgang naar Sitax en rijdt nu weer met veel plezier op haar nieuwe bus. Iedere dag is het echt anders. Het begint soms morgens al, als ze de bus inkomen, bijvoorbeeld van goedemorgen, het is groen en het, bijvoorbeeld zo van die raadsels. Dus ja, daar leg je gewoon al helemaal in een deuk. We hebben afgelopen week te horen gekregen dat Sitax de aanbesteding weer heeft voor volgend schooljaar. Dus de toekomst ziet er heel mooi uit, absoluut. Ja. Het was met de buigheid van gisteren kennelijk nog niet klaar, want in het begin van de nacht was er een treintje met wat buien over Walcheren en Zuid-Beveland. En zeker op Walcheren was daar flink onweer bij, met harde knallen en veel bliksem. Middelburg meldde ook 11 mm in die buien. Maar overdag was daar niets van over. We hadden een klassiek Hollands plaatje met een krachtige tot harde zuidwestenwind. Vanavond komt er een volgende storing en het geeft veel bewolking en af en toe regen, dus het wordt een grijs slot van de dag. Vannacht draait de wind naar het westen en geeft nog enkele buien met kans op onweer. De meeste buienkans is vannacht in Midden-Zeeland en op Schouwen en Tolen. Overdag vallen er verspreid ook een paar buien, maar zeker aan zee zijn er ook weer mooie opklaringen. Maximum temperatuur morgen rond 16 graden en 's middags windkracht 4 tot 5 uit het westen. Maandag draait de wind naar het noorden en is matig. Een bui wisselt af met opklaringen. Daarna is het overwegend droog. Al is er vooral later in de volgende week kans op een enkele bui en de temperatuur gaat na dinsdag duidelijk omhoog. En tot zover. Straks ben ik bij u terug met het weekoverzicht. Dus graag tot zo en anders nog een fijne avond.